Jong. Daar gebeurt me net gaat. Komt dus de Pieter Willem aan, hè, de Hollander, de baas van ons. In het vervolg gaan jullie het weerbericht in het Nederlands maken. Dan verstaan de kijkers ook wat jullie zeggen. Wat een ongelooflijke zak. Ja. Ik zeg tegen hem, we zijn een regionale zender. En in deze regio kan weer plat. Ja, weet je wat er zei? Onzin. Het Limburgs dialect is dood, bijna uitgestorven. Ik zeg, wat? Dat werd toch niet worden verkald, hè, mens? Ik zeg, het Houtems dialect, dat is nog nooit zo levend geweest. Nee. Kijk alleen naar al het werk wat in een Jos Kramers duidt. Ja, precies. Hey, voor het Nederlands hebben ze 1 woordenboek. Hè? En over het Houtems zijn al 2 boekjes. Ja, ik wil maar zeggen. Hè? Ja, hè? En dan geeft zelfs cursussen lezen en schrijven in het Houtems dialect. Ja, en een deel van onze leden zijn natuurlijk naar de cursus geweest. Zodat weer al onze schrijvers, zo wie de programmaboekjes in officieel Houtems dialect kunnen schrijven. Ja. Alleen, de Hollander van ons, die snapt dat niet. Ja, nee. Misschien moeten we die mensen op cursus sturen. Nou, dat lijkt me toch wat hoog gegrepen voor them. En daarom willen we als revuegezelschap ook een steentje bijdragen aan het behoud van het Houtemsblad. En daarom presenteren we een cursus plat voor beginners. Goedenavond en welkom bij de cursus Plat voor Beginners. We beginnen met een aantal belangrijke woorden en eigenlijk gewoon meteen met het belangrijkste woord. Anne? Het woord enne, precies. Je schrijft het met 2 e's en 2 n'en. Enne kan van alles betekenen. Anne? Nou, ik zeg een woord in het Nederlands en jij vertaalt het naar enne. Oh, is goed. Goed. Hallo, hoe gaat het met u? Anne? Perfect. Ik maak het goed. Fijn dat u het vraagt. Oh, Anne? Ja, wat doet u nu? Anne? Heel goed. Ik ben het niet eens met wat u net deed. Anne? Ik mag u niet, maar groet u toch. Anne? Ik ben nieuwsgierig. Is alles volgens afspraak verlopen? Anne? Heel goed. Precies. 1 E, 2 N'en. Ja. Leuk om u weer te zien. Anne? Heel goed. Ik heb u al lang niet meer gezien. Anne? Heel goed. Ja. Kunt u dat eens uitleggen? Och, Anne? Nou, u merkt het al. Limburgs is een zeer efficiënte taal. Nog een aantal voorbeelden van doeltreffend Limburgs taalgebruik. Bijvoorbeeld een oude mug. Oh, Mek. Heel goed. Wauw. Oh, Mek. Precies, ja. Potverdorie. Oh, Mek. En noteer het ook, hè meneer, noteer het. Ja. Potverdikke me. Oh, weer. Potver 3 dubbeltjes. Oh, Ja, heel goed. Nou, ook internationaal doet Limburgs het goed. Denk bijvoorbeeld maar eens aan de god van de moslims. Allah. Ja, hou daar eens mee op. Allah. Vooruit dan maar. Zit hier ook op de cursus? Dat is van een andere avond. Oh. Noteert u het ook, meneer? Ja, sorry. Ja. Allah, ja. Allah dan. Heel goed. Indrukwekkend wat u gedaan heeft. Niks dunks. Hoe denk je er zelf over? Wat dunkt ik? Wat denk jij?
Wat dunkt dich? Vind je dat nog normaal? Hé, wat dunkt dich? Nou, dat had ik niet verwacht. Bleh. U heeft dat verpest voor mij. En bedankt. Afgesproken. Dat gaan we doen. Ik ga weg. Tot ziens. Hoi, Jena. Bedankt voor de aandacht. Dit was de cursus Plat voor Beginners. Tot ziens. Hoi, Jena.